Maar wat ze nou precies doen, die taalunie, dat is niet voor iedereen even zichtbaar. Ja. Het is eigenlijk een soort stille kracht die werkt op de achtergrond. En daarom hebben ze een filmpje gemaakt waarin ze uitleggen wat ze doen. Daar kunt u met veel plezier naar kijken. Mevrouw Bussemaker, beste mevrouw Bussemaker, ik richt me nu tot u. Er is de afgelopen maanden enorme onrust ontstaan op het gebied van de Nederlandse taal en letteren. Ik heb dat eigenlijk nog nooit meegemaakt, zo'n grote onrust. Het gebied van de Nederlandse taalunie, die uiteindelijk onder uw verantwoordelijkheid ook valt. Ik heb het nog nooit meegemaakt dat zoveel mensen zich ertegen keerden. Niet alleen de talloze mensen die het direct betreft, de mensen die zich tientallen jaren lang hebben ingezet om tegen een betrekkelijk laag salaris in Oost-Europa, op het Iberisch Schiereiland, in Indonesië, hun moedertaal te doseren, het Nederlands uit te dragen in die andere landen. Maar ook Neerlandici hier in Nederland en in Vlaanderen. En ook zij niet alleen, maar zelfs ook ambtenaren van de Nederlandse taalunie zelf. En tal van liefhebbers van de Nederlandse taal en letteren. Iedereen maakt zich zorgen over hoe het verder zal gaan met die Nederlandse taalunie. En ik begrijp wel, er zijn nu bezuinigingen. En als er bezuinigingen zijn, dan ontstaat er natuurlijk onrust. Want mensen zijn bang voor hun baan enzovoort. Maar ik weet zeker dat als het alleen maar die bezuinigingen waren geweest, er nooit zoveel en zo'n breed gedragen onrust zou zijn ontstaan. Het heeft met iets anders te maken. Het heeft te maken met de beleidsstijl, met de managementstijl, met de communicatiestijl van de huidige leiding van de Nederlandse Taalunie. Helaas zit er aan de leiding van de Nederlandse Taalunie sinds 2 jaar een manager. Iemand die vindt dat een goede manager liever niet te veel verstand moet hebben van het vak dat hij managt, zodat hij over 2 jaar weer iets anders kan gaan managen. En nu ondertussen met een frisse blik kan kijken en de zaak kan herstructureren. Er is niks tegen een frisse blik, maar er is wel iets tegen minachting voor mensen die tientallen jaren ervaring hebben opgedaan in dat vakgebied. Natuurlijk is een frisse blik welkom, maar dat moet in samenwerking. Een slogan van de Nederlandse Taalunie is iedereen aan het woord, maar feitelijk is er de afgelopen weken door de Nederlandse Taalunie niemand aan het woord gelaten. Ze gaan niet in het openbaar, in discussie met wie dan ook. We hebben talloze pogingen gedaan om in gesprek te raken. We hebben geen antwoord gekregen van de Nederlandse Taalunie. Of alleen maar zeer ontwijkende antwoorden. De Nederlandse Taalunie wil niet luisteren naar het vak. De leiding van de Nederlandse Taalunie laat duidelijk blijken neer te kijken op de Nederlandse taal en de Nederlandse letteren en de mensen die daarmee bezig zijn. Naar ons wil die leiding niet luisteren, naar u hopelijk wel. Mevrouw Bussemaker, grijpt u in, alstublieft.